Kap met die baarden. Mannen met die baren. Ja, dus het met armen en ze gaan half maar aso. Action. Ja, doen. Action doen, maar hij niet. Mara, doen jij nou maar de eerste move dan. En ik kijk nu, Jezus, wat kijk met die. Ja, maar bedoel ik dacht dat ik het allemaal vat. Net in je bed zoeken man. Hierdie uitspraak kracht action hier. Ik bedoel mijn man. En ook ik bedoel mijn man. Kijk, dood geklam joh. Krijg niet meer lijken. Ja, stammetje af. Jess is een mooi paard. Dat was perfect. Je moet voorbij komen. Het is nog onvertrouwd vanmorgen. Ja, ik dacht, als klein mannetje bij. Hij maakt als een foto. Yes, thanks. Maar nu is nog wel niet, maar het gaat er dan. Ja. Naar de robot is alles zo easy. Morgen. Jij maakt die dag.